Hallo iedereen, welkom bij een nieuwe video. Ik dacht van, ik ga eens een korte video opnemen om te kijken wat er gaande is in het collectief op dit moment. Zeker met de volle maan en die eclipsen. Wat is er nu gaande? Wat is het thema dat we nu mogen weten, inzichten mogen rond hebben? We hebben King of Wands, Natural Born Leader, Six of Coins, Strings Attached. Ja, dat heeft vooral te maken met de afhankelijkheid dat we hebben nog naar materie toe. En dus niet volledig vertrouwen op onze connectie en onze verbinding met onze ziel. En dus dat we vanuit onze energie dat we gewoon zijn kunnen gaan manifesteren. En dus het is belangrijk dat we inderdaad gaan verbinden met die hoge priesteres. Dus die hoge priesteres, die vrouwelijke energie. Je ziet ook de maan. En ook de volle maan. En waar dat we eigenlijk nu te veel alles gaan inhouden. En het is de bedoeling dat we de onbewuste dingen eigenlijk naar boven gaan brengen. Daarom is het ook volle maan. De volle maan belicht de dingen dan niet dat we nog in de schaduw houden. En dus zolang dat je eigenlijk te veel kracht nog wilt geven aan materie en hoe dat je gewoond was om het te gaan manifesteren, dan nog ga je heel veel dingen kunnen gaan manifesteren, ga je heel veel dingen kunnen aantrekken, maar dan gaat het punt komen dat je aan je plafond zit. En dus dan is het moment waarin dat je eigenlijk vanuit, zoals ik in vorige video's eigenlijk gezegd en besproken had, dat je eigenlijk veel meer ook vanuit jouw divine feminine leadership, dus vanuit je vrouwelijke geheelde energie, veel meer jouw leven gaat gaan lenen en gaan manifesteren. En dat maakt niet uit of je man of vrouw bent, want daar gaat het zelfs niet over. Het gaat echt over energieën op dit moment. Dus dat is hetgeen dat de volle maan en de eclipsen de afgelopen weken ons getoond en geleerd hebben. Ik heb het in ieder geval heel hard gemerkt. En ik weet dat ik niet alleen ben. Dus het gaat erover dat we dingen gaan, dat we ons leven gaan manifesteren. Maar dat we het dus op een andere manier gaan doen. Oké, nog twee kaartjes of zo. Ja. We hebben Page of Cups met Broken Dreams. Ja. En de maan met Subconscious. Oh, mooi toch. Dus je ziet hoe langer en hoe meer dat we het gaan blijven doen op de oude manier, hoe meer dat we gaan zien dat de dromen niet lijken vervuld te worden. Dat we lijken vast te zitten, dat we nergens heen gaan. En dat is natuurlijk de grootste uitdaging. Omdat eigenlijk de volle maan belicht we dat er in emoties en in onze schaduwen nog niet bewust is. Want van zodra dat iets bewust is, kan je het al helemaal transformeren. Zo eenvoudig is het. Maar natuurlijk, het is niet eenvoudig. Waarom niet? Omdat het gaat over iets dat we onbewust zijn. Dus daarom maak ik deze video's. Daarom schrijf ik, maak ik de cursussen. Daarom leer ik jullie met de vlammen te werken. Omdat je vanuit, door met die vlammen te werken, door actiever met je team samen te werken, eigenlijk jouw volledige groei en volledige ascensieproces in je handen kan nemen. Je hebt eigenlijk geen andere coach meer nodig. Het is handig en je gaat natuurlijk een stuk sneller, maar het is eigenlijk niet meer nodig. Je hebt geen lange trajecten of wat dan ook nodig. Zie. Win, victory, reputation, success, key experience, merit, goals, recognition, fame, deserving award, ambition, achievement. Dus als je dat gaat gaan doen, dan is gewoon succes verzekerd. En ook in het collectief hoor ik. Oep, ik laat je vallen. Dan zien we nog stars, wishes do come true, peace, miracle, dreams, feeling blessed, hopeful, falling in love, nighttime inspiration and providence. Ja, herinner je sterrenafkomst, herinner je kracht, herinner wie je van Blauwdruk bent. En laat los, dat is hier de doodskist, maar dat is laat los alle oude ideeën dat we hebben, alle, break up, maak het uit met alle versies van jezelf die niet meer bij jou passen, die niet afgestemd en uitleed zijn met die sterrenafkomst. Wauw. Laten we zien wat we nog hebben. I'm dazzled. As, of I'm in awe, like dat ze zeggen in het Engels. Wat hebben we nog?
Airplane, travel long distance, speed, overcome, rise up, freedom, no boundaries, breaking free. Het gaat vooral over die breaking free and control, things work out, taking off, leave it behind, internal guidance systems. Leer inderdaad, want dat is ook een luchtteken, dus leer je gedachten te controleren. Zodanig dat je ze op een manier kan gaan gebruiken dat ze voor jou werken en niet tegen jou, zoals daar nu heel veel mensen tegenaan lopen. Dan de crystal ball. Leer veel meer vertrouwen op je intuïtie. Leer te vertrouwen op dat zesde zintuig. Leer te leven in het nu. En niet meer te kijken naar het verleden als een bewijs voor wat dat mogelijk is. Nee. Vertrouw op wat je ziet. Wat je ziet in je glazen bol. Wat je voelt dat mogelijk is. En verwacht dat dat hetgeen is dat jou aan jou gaat tonen. En dan naar hier. Alt car. Weary, retired, exhaustion, bone tired, needs restoration, overdue, old habits die hard. The good old days, family patterns, back in time, stuck in the past and nostalgia. Ja, het is tijd dat we al die dingen loslaten. Volle maan is echt het moment van loslaten. Van alle dingen achterlaten. Gewoon alles van tafel. En gewoon met een frisse lei, gewoon helemaal opnieuw beginnen. Maar vanuit de gehoorde versie, niet meer vanuit hetzelfde. Als je nieuwe dingen wil gaan aantrekken, kies dan om een leegte die je maakt, een ruimte die je creëert, is het energetisch, of gewoon door oude kleren weg te doen of wat dan ook, dan doe je op dezelfde manier. Je creëert een leegte en het universum houdt niet van leegtes, dus gaat het weer iets invullen. Maar vul het niet iets in met iets die dezelfde frequentie heeft, kies ervoor om te upliften, om hoger te gaan. Zodanig dat je iets nieuws krijgt, dat je niet gewoon altijd maar weer hetzelfde ervaart. Dat is pas saai. Allee, als dat het is wat je wenst, by all means, dan moet je dat zeker doen. Maar dat is niet hetgeen dat ik wil hier gaan ervaren en manifesteren en neerzetten. En ik denk als jij mij volgt, jij ook niet. Voilà, wat heb je nog? Oh my god, kijk. Planetary circles, maar kiest iedere keer een andere. Kiest iedere keer een andere planeet voor andere ervaringen. Wat voor zin heeft het om altijd maar weer hetzelfde te komen? Wat voor zin heeft het om altijd maar op dezelfde vriendjes of mannen te vallen? Of hetzelfde werk te doen en iedere keer hetzelfde cyclus, hetzelfde problemen te ervaren? Dat is done, over with it. Get over with it. Kies voor je vrijheid. Gebruik deze vlammen, ook deze kleuren. Werk met die vlammen, werk met Sandalfon, werk met Uriel en werk met Raziel. En heb faith, heb geloof, vertrouw dat de dingen die je ziet, de dingen die je voelt in je hart, de dingen die je ziet met je derde oog als je ogen, als je gaat slapen, het beeld dat je ziet met je innerlijke oog, weet dat dat er is omdat het mogelijk is om dat te ervaren gewoon en te creëren en aan te trekken in realiteit. Dus alsjeblieft, geef niet op, blijf vertrouwen. We gaan zien welke boodschappen we hebben van de universele vlammen. Voor mijn lieve mensen die aan het luisteren en kijken zijn. Woep! Ja, ik was allemaal nieuw. Waarom? Omdat het kan. Gebruik je wijsheid om los te komen van vaste structuren. Je kracht komt van binnenuit. Integreer meer je mannelijke en vrouwelijke energieën. Dat is hetgeen waar we ook al de hele week over bezig zijn. Gebruik je energiewijs voor je hoogste goed. Ja, maar je hebt de keuze. Zuiver je mentale, emotionele en energetische lichamen. Je blauwdruk is er één van zuiverheid, eenheid en ware liefde. En last but not least, kies om de beste versie van jezelf te zijn. Als dat niet fantastisch is om dit weekend mee verder te gaan, dan weet ik het ook niet. Voilà, ik hoop dat je er heel veel aan gehad hebt. Dit is de boodschap waar we nu in het collectief doorheen gaan. Dus als je het lastig hebt, geef niet op. Blijf vertrouwen. Kies wat je wilt zien. Kies om die beste versie van jezelf te zijn. Natuurlijk vraagt dat je weet wat dat dan betekent. En gebruik dan al de energie die je hebt voor je hoogste goed. Ga niet meer settelen of neem niet genoegen met dingen waar dat je minder... die minder zijn dan wat je waard bent. Maar ga echt voor het hoogst mogelijke. Zoals dat ze zeggen, rijk voor de sterren. Hè, en dan bereken je de maan of zoiets in die aard. Je snapt wat ik wil zeggen. Maar ga ervoor. Jij bent de meester van jouw leven. Jij moet die verantwoordelijkheid nemen. En ja, dat betekent ook toegeven dat al de dingen die je nu ervaart in je leven, dat dat niet leuk is. Dat dat ook een creatie is van jezelf. Dus ook daar, geef niet op. Ga vooruit. Als je wil meer leren tot manifesteren, dan is de cursus Manifesteren met alle elementen de aanrader voor jou. Zit je met persoonlijke vragen, dan is er een reading of een channeling. Zit je met een blokkade en je wil weten wat natuurlijk, is het ook natuurlijk beter eerst een reading.
Weet je meer wat dat precies is, waar je tegenaan loopt, dan kan je kiezen voor een healing. Zo, dat was voor nu. Oh ja, nog eventjes vermelden. Je kan ook nog de pre-sale, het e-book aanschaffen. Waarbij ik eigenlijk heel veel deel over de mysterie en de geheimen van tweelingvlammen. Als je dat kan, of als je dat doet liever, dan maak je ook nog deel uit om een reading te winnen met inclusief healing. Dus dat kan je allemaal winnen door gewoon nu al in de pre-sale, dus in de voorverkoop, het e-book aan te schaffen. Wat meer daarover weten, klik gewoon op het linkje daaronder. Daar staat dan uitgebreid ook uitlegd hoe en wat en hoe dat alles in zijn werk gaat. Voilà, dat was het. Ik wens je een fantastisch weekend en tot in de volgende.